les tilt schoon dat ik van Trix een lintje kreeg. Goedemorgen. Dames en heren, en natuurlijk ook jongens en meisjes. Welkom in het raadshuis van Schaik. Voor morgen hebben we 4 personen in ons midden, die meestal onder een mom van een knap bedachte reden van huis vertrokken zijn, maar uiteindelijk hier beland zijn. Zoals u weet is het vandaag vrijdag 27 april. 3 dagen voordat onze koningin jarig is. Daarbij is het een goede traditie dat zij mensen in het zonnetje zet. En die mensen die hebben als vrijwilliger veel voor onze samenleving gedaan. Hier in deze zaal zitten een aantal mannen en vrouwen die bijzonder actief zijn als vrijwilliger. En alle zullen ze zeggen, ik doe dat omdat ik vind dat het erbij hoort. Is niks bijzonders. Ik vind het leuk. En ik hoef er niks voor te hebben. Gelukkig hebben we die mensen die dat zeggen. Maar het is essentieel om deze mannen en vrouwen ook te laten zien dat hun werk als vrijwilliger binnen onze samenleving enorm belangrijk is en wordt gewaardeerd. Het is niet alleen een waardering voor deze personen, maar ook voor andere vrijwilligers en de gemeenschap om hen heen. De 4 vrijwilligers die vanmorgen in het oranje zonnetje worden gezet, kunnen dit nooit alleen. Ze worden daarbij gesteund door andere leden van hun vereniging of medevrijwilligers. Maar dat is niet alles. Want zij kunnen ook steeds rekenen op de hulp binnen hun gezin, hun partner, hun kinderen, omgeving. Zonder ruimte in de thuissituatie kan een vrijwilliger niet hun werk doen. Daarom bij deze dank aan al deze ondersteuners van deze vrijwilligers. En dat is Lander TV, zoals u weet, die is overal bij aanwezig. En u kunt dit vanavond om 7 uur kunt u dit nakijken en om 10 uur en de rest van de komende week op diverse momenten kunt u deze beelden bezien. Beste mevrouw van Bergen, ofwel Atje. U bent een vrijwilliger op vele terreinen met het besef dat je verenigingen en je medemens jullie hulp en hulp hard nodig hebben. U ondersteunt het werk en doel van KWF Kankerbestrijding. Al jarenlang bent u trouw collectante en helpt zo mee het broodnodige geld in te zamelen. 10 jaar geleden werd u lid van het bestuur van KWF hier in Schaik. Daar kwamen uw bestuurlijke kwaliteiten al snel boven water. En een jaar later was u voorzitter. U bestelt de materialen voor de jaarlijkse collecte en plant een vergadering om die spullen weer onder iedereen te verdelen. Zorgvuldig houdt u de administratie bij van hoe lang collectanten al collecteren, zodat ze bij een jubileum gehuldigd kunnen worden. Samen met een ander bestuurslid gaat u naar de landelijke ledenvergaderingen van het KWF, zodat u goede contacten kunt onderhouden. Maar behalve voor het KWF bent u ook actief voor het Prinses Beatrix Fonds. Dit fonds maakt zich sterk voor het financieren van wetenschappelijk onderzoek naar spierziekten en bewegingsstoornissen en het verbeteren van de kwaliteit van leven van patiënten, maar ook van hun familie. Al 23 jaar lang prijkt uw naam op de collectantenlijst. Nooit zegt u, ik heb het al zo druk. Nee, u zegt eerder,
Welke route heb ik dit jaar? En breng de bus maar. Daarnaast bent u sinds 1996 actief als collectant voor Amnesty International. Altijd kan er op u worden gerekend. Uw positieve instelling en uw jarenlange inzet, die zijn toch wel heel bijzonder. Want er zijn jaren geweest waarin u in uw eigen huis de zorg had voor uw zieke moeder en tevens voor pastoor Van der Belt. En dat was niet altijd eenvoudig. Al meer dan 20 jaar bent u betrokken bij GESPOS, de sportvereniging voor mensen met een beperking in de regio Os. Met als onderdelen volwassen zwemmen, jeugdzwemmen, waterbasketbal en zitvolleybal. En als vrijwilliger van het Rode Kruis kwam u in contact met GESPOS. U ondersteunde namelijk vrijwilligers omdat een aantal sporters met beperkingen bijna professionele begeleiding nodig hebben. Toen u zag hoe belangrijk het werk van GESPOS is, meldde u zich vervolgens als vrijwilliger aan. En al meer dan 15 jaar bent u de coördinator voor het volwassen zwemmen. Daarbij regelt u alle zaken die het zwemmen door volwassenen met een beperking mogelijk maakt, zoals voldoende vrijwilligers om de sporters te kunnen ondersteunen. Want die moeten geholpen worden bij het uit- en aankleden, het in- en uit het water halen en het halen zelf en natuurlijk bij het zwemmen zelf. En bijna iedere dinsdagmorgen bent u bij het golfslagbad aanwezig om uw sporters te helpen bij een uur plezierig zwemmen. Echt een uitstapje voor de mensen. En behalve het zwemmen kunnen de sporters natuurlijk ook terecht bij u om hun verhaal te vertellen. Zeker zo belangrijk. 10 jaar lang zit u al in het bestuur van GESPOS. U zet zich daarbij ook in voor de andere sportactiviteiten en valt in die nodig daarbij ook in. Sinds 2 jaar, en dat is toch wel een nieuwe ontwikkeling, sinds 2 jaar begeleidt u maatschappelijke stages. Waarbij leerlingen stage lopen bij een vereniging of een instelling en zodoende ook in contact komen als vrijwilliger, maar ook met verschillende onderdelen van waar ook hulp hard nodig is. U begeleidt maatschappelijke stages. En met deze leerlingen voert u diverse gesprekken en maakt u een uitgebreide beoordeling. En dat is belangrijk, want daarmee kunnen die stagiaires ook iets doen en hebben daar wat aan bij hun verdere oriëntatie op hun loopbaan of een vervolgopleiding. Vanaf 1990, dus 22 jaar lang, bent u lid van het ziekenpastoraatsgroep hier in Schaik. Iedere week bezoekt u parochianen die zich alleen voelen of graag iemand langs de deur hebben of een bezoekje willen hebben. In moeilijke tijden heeft u al vele bijgestaan en brengt u zelfs de heilige communie naar iemand die niet meer naar de kerk kan komen. In 1996 was u medeoprichter van het parochiaal contactwerk. Sindsdien bent u een stimulerende kracht. En sinds de fusie met de parochie van de Reek bent u ook daar betrokken bij het opzetten van wijk- en buurtcontactpersonen. Sinds 4 jaar bent u lid van de rouwverwerkingsgroep. Gemiddeld 1 keer per maand bezoekt u iemand die een dierbare verloren heeft. Mensen ondervinden dit als een flinke steun in de rug. Asje, u trekt zich het lot van anderen aan. En een van die beschermelingen is mevrouw Loeven. Die is hier ook aanwezig.
Mevrouw Loeven. Zij doet de boodschappen voor u, hè? Veel in ieder geval. En ze gaat mee naar de kerk. En doet allerlei dingen voor u. En u hebt het goed met elkaar. En dat is mooi voor de mantelzorg. Dat hoort er ook bij voor u. Adriana. Cornelia. Theodora van Bergen van Osteren. De zorg voor en het sociale contact met de medemens staat bij u hoog in het vaandel. Altijd voelt u zich betrokken bij anderen en helpt u een handje mee. U zet zich bijzonder in voor de samenleving op het terrein van geldinzameling ten behoeve van goede doelen, zorg, mantelzorg, gehandicaptenwelzijn, kerkelijk leven en mensenrechten. Al uw inzet heeft ertoe geleid dat het voor mij een eer is u te mogen mededelen dat Hare Majesteit de Koningin behaagd heeft u te benoemen tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. En graag speld ik bij u de hierbij behorende versierselen op. Het tweede zonnetje. Ik nodig graag de heer Van Boekel uit om hier naartoe te komen samen met zijn vrouw en hier plaats te nemen. Geachte heer Van Boekel, ofwel Frans. Een van degenen die mij wat informatie over u verstrekte, omschreef u als volgt. Een persoon van wie ik zeer onder de indruk was. Zijn talent om dingen te beginnen en uit te voeren die een ander niet voor mogelijk hield. Al geruime tijd bent u actief als vrijwilliger binnen onze gemeenschap. 10 jaar lang was u enthousiast lid van de toneelvereniging Kunst Adelt. En steeds wist u uw rol op uitstekende wijze op het toneel te vertolken. Vanaf 1962, toch al heel wat jaartjes terug, verzorgde u 13 jaar de gymnastieklessen voor vrouwen ten behoeve van de gymnastiekvereniging Donna Gracia. Trouwens, wat een mooie naam, hè? Je ziet het helemaal voor je. Heel gracieus zijn de dames aan het gymnastieken. Wat zeg je? Had de kapelaan bedacht? Nou, wie weet wat de pastoor nog gaat bedenken. Vanaf 1963 was u 14 jaar dirigent van het gemengd koor in Hees. Maar in 1980 werd u daar weggehaald en werd u trekker en dirigent van het toen nog jongerenkoor Schalmei. Met enthousiasme en met veel kennis van zaken leerde het koor onder uw leiding in de loop van de tijd maar liefst 150 nummers. En waarvan de meeste nog ook eens 4-stemmig. En dat is moeilijk hoor. Tenminste, ik vond 2-stemmig al aardig. Maar 4-stemmig. Ja, en kreeg u de nummers niet 4-stemmig aangeleverd, hè, want het gebeurt dat je nummers krijgt en dat is 1-stemmig of 2. Dan componeerde u zelf een 3e of 4e stem erbij. Achter het orgeltje thuis. U was altijd goed voorbereid, maar verwachtte dan van anderen ook ditzelfde. Dus die koorleden die moesten behoorlijk eraan trekken. En als dan de bossen een keer niet op dreef waren,
Nou, dan kon iedereen dit aan uw al roder wordend gezicht heel goed zien. Jullie hadden veel optredens, tot zelfs in het buitenland. En dat kwam natuurlijk de sfeer en de saamhorigheid binnen zo'n koor enorm te goede. Behalve het dirigeren gaf u ook leiding aan het combo. Zelf gaf u vaak met de linkerhand op de orgel de juiste noten aan en dirigeerde met de rechterhand. Maar hierbij had u ook altijd een pen bij de hand. Maar ja, in al uw enthousiasme vloog die ook wel eens door de zaal heen. En iedereen wist dan, opletten, opletten. 20 jaar lang was u lid en bestuurslid van de Fanfare Concordia. Tijdens de jaarlijkse Fancy Fair was u spreekstalmeester en heeft daardoor heel wat geld voor de vereniging bij elkaar gepraat. Als muzikant deed u bij de Concordia de nodige kennis op die u later bij de Hofkapel van de Moeslanden goed gebruiken kon. Ja, Frans en het Moesland. Daar heb je in het verleden heel veel voor gedaan. In 1964 en 65 was u de prins. En carnaval zit in uw bloed. Want vervolgens hebt u jaren daarna veel gedaan. Van 1978 tot 1984 was u de grootvorst. En ook tot 1994 was u ook nog eens voorzitter van de stichting. Heldere lijnen waren voor u belangrijk. En alles moest perfect zijn. En met anderen zorgde u voor meer structuur, statuten, huishoudelijk reglement, protocol, met daarbij een goede taakverdeling. Er kwamen diverse commissies met eigen verantwoordelijkheden, maar wel binnen de geldende regels. 14 jaar was u ook nog eens raadslid en adviseur van de stichting. Heel iets anders. U bent ook iemand die gebeurtenissen kan beschrijven. Want u volgde alles wat er in het dorp gebeurde. En gebruikte de opgedane kennis voor uw 10 jaar lange werkzaamheden als correspondent voor Omroep Brabant. Verder was u 12 jaar lang zeer betrokken bij de gemeentelijke politiek. Zoals pas en gemeentebelangen. Hierbij deed u als lid van werkgroepen, maar ook als voorzitter, belangrijk voorbereidend werk voor de raadsfracties. Cultuur, dat staat bij u hoog in aanzien. Zo ook de waarde en het behoud en het gebruik van dialect. U was medeoprichter en presentator van, en ik ga het verkeerd zeggen, zeg het zelf maar. Het groene schuidekte. Goed zo. Een activiteit die nog steeds succesvol is. Punctueel. En betrokken was u als secretaris van de Heemkundekring. U was betrokken bij de opzet van het archief. Wat tot op heden nog steeds naar volle tevredenheid gehanteerd wordt. Sinds 2001 bent u betrokken bij de landelijke collecte voor het Prinses Beatrix Fonds. En omdat u het belangrijk vindt dat ouderen hun weg ook vinden in die digitale wereld, verzorgt u sinds 7 jaar computerlessen voor leden van de Katholieke Bond voor Ouderen. Franciscus, Petrus, Josephus van Boekel, u heeft op zeer uitlopende terreinen een belangrijke bijdrage geleverd aan onze samenleving. U bent een sociaal bindende factor bij vele activiteiten, waarbij u zich voor 100% inzet. Dit wordt ten zeerste gewaardeerd en heeft ertoe geleid dat ik u met trots kan mededelen dat het Haar Majesteit de Koningin behaagd heeft u te benoemen tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. En graag speld ik de hierbij behorende versierselen bij u op. Want die heeft heel wat moeten missen.
Van harte gefeliciteerd. En u krijgt ook als waardering dat uw man de vrijheid krijgt en de ruimte krijgt. Deze mooie was man. Van harte gefeliciteerd. Dank u wel. Alsjeblieft. Ja, dan ga ik nog naar een oranje zonnetje. En ik vind het zelf heel leuk van, het is een beetje een jong oranje zonnetje. Hier probeert de zon er ook doorheen te komen. Laten we hopen dat Koningin de Dag beter is. Maar ik heb het dan over Egbert Manders. Kom verder. Ja, dames en heren. En jullie, hè? Want het is jullie oom. Heb je dat al gezien, Egbert? Zo'n button, hè? Met de foto van de oom erop. Dat is mooi, toch? Ja, dames en heren, wat deze man zo bijzonder maakt... Kijk, er komt nog wat ondersteuning. Want daar moest ik eventjes een beetje op wachten. Want dat is de jeugd, hè? En je moet maar eventjes hier dan ergens gaan zitten dan. Kunnen jullie het allemaal van heel dichtbij meekijken? Je wordt in de gaten gehouden. En ik ook dan, hè? Ja, dames. En natuurlijk iedereen verder hier. Wat deze man zo bijzonder maakt, is het feit dat hij al als 44-jarige zoveel vrijwilligerswerk doet en gedaan heeft. Dat hij echt een opvallend actieve persoon genoemd kan worden. Egbert, jij bent een scoutingman in hart en nieren. Je werd op jeugdige leeftijd lid van de scouting. En toen je wat ouder werd, nam jij op 17-jarige leeftijd de verantwoordelijkheid als leider van de welpen en gidsen van de jeugdvereniging Scouting Schaik op je. 8 jaar lang heb jij dit gedaan. Daarnaast was je lid van diverse commissies. Je was actief bij de commissie Zeskamp. De kerstboomverbranding. Overvliegweekend. Wat het ook mogen zijn. Wat is dat? Weten jullie het? Dat je van de ene groep naar de andere groep overvliegt. Van de ene groep naar de andere groep overvliegt. En braderie. Toen al. Ongeveer 5 tot 7 uur per week was je hiermee bezig. Dit deed je maar liefst 25 jaar lang. Door uw inzet kregen vele kinderen in Schaik vele nuttige elementen mee in hun leven. De manier waarop je in het leven staat. U hielp actief mee aan de bouw uiteindelijk van een verdieping op de Sprankel. Want daar kwamen uw deskundigheid toch wel heel goed van pas. U bent een opvallende vrijwilliger. Niet omdat u op de voorgrond staat, nee, u werkt steeds keihard op de achtergrond. Eveneens bent u vanaf 1985 actief bij de stichting Jeugdvakantieweek Moesjakamp. Al 27 jaar lang bent u een van de vele vrijwilligers, er zitten er twee ook hier aan tafel, die meehelpen om ruim 300 kinderen, nou eentje in ieder geval. 300 kinderen van groep 2 van de basisschool een onvergetelijke week te laten beleven. Allerlei spelletjes en activiteiten rondom een thema worden dan georganiseerd. Een werkploeg die gaat 3 maanden voorafgaande aan het kamp de voorbereidingen treffen. Bijna alle spellen die worden zelf gemaakt. Egbert, u gaat dan aan de slag met het maken van de spellen. En denkt mee over creatieve oplossingen om die spellen op te bouwen. U helpt mee het kamp op te bouwen. En tijdens de kampweek bent u er dagelijks om de spellen op te bouwen, te begeleiden en natuurlijk weer af te breken en ook netjes op te bergen. En als er 's avonds nog wat gedaan moet worden, dan ben je er altijd. Een bijzondere taak
Voor u is de verantwoordelijkheid van die van verkeersregelaar. Want het is me toch wat als zo'n stoet van 300 kinderen met nog eens stichtbegeleiders aankomt fietsen en dan een drukke kruising over moet. En gelukkig, dankzij die verkeersregelaars en uw inzet erbij, gaat dat nog steeds zonder problemen. Ja, Egbert. Ja, als ik dan alles op ga sommen, dan kom ik natuurlijk nu op uw betrokkenheid bij de stichting Carnaval de Moeslanden. Sinds 2001 bent u bij de vele activiteiten van de stichting betrokken. U bent dit jaar, en dat is een jubileum, hè, 11 jaar. Normale leven is 12,5, maar ja, carnaval is altijd anders. 11 jaar raadslid en steeds staat u voor iedereen klaar. Waar nodig bent u erbij en helpt mee alles goed te laten verlopen. Binnen de stichting zijn er verschillende werkgroepen die voor een bijzonder onderdeel verantwoordelijk zijn. Eén daarvan is de carnavalsdinsdag, ofwel de galpmergen. Op die dinsdagmorgen, op die dinsdag, komt toch aardig in de richting, toch? Ja, hè? Oh, ik zie zelf een duim. Nou, en dat is voor de, dat is van de huidige voorzitter, dus zit altijd goed. Kan hij zelf niet beter, hè? Hij komt ook uit het westen, hè? Maar toch heeft hij een keer aan de dictée meegedaan en dat doe ik niet. Nou, op die dinsdagmorgen kan iedereen nog even genieten van al die mooie wagens die gebouwd zijn en die mee hebben gereden in de optocht. Als voorzitter van de werkgroep zorgt u ervoor dat honderden mensen op het Boerenmoesplein nog een laatste keer om de wagens kunnen lopen, voordat die kraanwagen er korte metten mee maakt. En samen met anderen zorgt u ervoor dat het op het plein gezellig is. Met een drankje en wat te eten. En dat de jubilerende clubjes in het zonnetje worden gezet. Weer een ander onderdeel van de Moeslanden, die organiseert elk jaar een braderie. Vorige week nog. Want afgelopen week hebben vele mensen weer, net als ieder jaar, ondanks het slechte weer, toch weer die braderie bezocht. En daarbij is het zeer bijzonder dat alle inkomsten ten goede komen aan verenigingen, stichtingen en goede doelen binnen het Schaikse. En alle verenigingen die meehelpen met de braderie krijgen daarvoor een deelsponsoring vanuit de opbrengsten. En daarnaast gaan er een aantal checks naar goede doelen. Als enthousiast lid van deze stichting zorgt u er natuurlijk met anderen ook voor dat we elk jaar weer die mooie braderie hebben en Schaik weer op de kaart staat. Behalve alle andere hand- en spandiensten die u voor de Moeslanden verzorgt, helpt u ook mee om advertenties binnen te halen voor de carnavalskrant, de commissie Zomercarnaval, de commissie Bouwloods, Carhok, de stichting Braderie en de technische commissie die u samen met Ronald vormt. Samen met hem vormt u een team met gouden handjes die alles kunnen maken. En ongetwijfeld komt dat ook van pas als je dadelijk je eigen huis krijgt. Alleen dan doe je het voor jezelf en nu doe je alles steeds voor anderen. Egbertus, Martinus, Wilhelmus, Manders. Uw inzet, uw werk en het onderkennen van het belang van het verenigingsleven zijn kenmerkend voor u. Er kan op u gebouwd worden en u zorgt dat alles gebeurt wat er gebeuren moet. Steeds staat u voor iedereen klaar. Altijd bezig. Niet veel woorden gebruikend, maar wel groot in daden. In uw al lange loopbaan als vrijwilliger voor meerdere verenigingen en organisaties is de waardering voor u zeer groot. Uw inzet heeft grote betekenis voor onze gemeenschap. En daarom
is het voor mij een eer u te mogen mededelen dat het Haar Majesteit de Koningin behaagd heeft u te benoemen tot lid in de Orde van Oranje-Nassau en graag speld ik de hierbij behorende versierselen bij u op. Tellen. Meneer Van Zummeren, mag ik u uitnodigen om samen met uw vrouw hier te komen? Meneer Van Zummeren, ofwel Gerrit. Gerrit is een man die zich enthousiast al jaren inzet voor de Schaikse samenleving. Het helpen van anderen staat bij u hoog in het vaandel. Na de komst van uw oudste dochter in 1971 is uw interesse in het verlenen van eerste hulp aan anderen ontstaan. In dat jaar werd u namelijk lid van de plaatselijke EHBO-vereniging en behaalde in het voorjaar uw eerste diploma. En hierdoor wist u een beetje hoe je het beste eerste hulp kan verlenen aan uw kinderen of familie of de omgeving. Later kreeg u een EHBO-post aan huis. En we weten het tenminste niet allemaal meer, maar een aantal wel, zoals we hier zitten. Door het bordje bij de voordeur, daar kon je zien dat in die woning iemand woont die in staat is om hulp te bieden. En iedereen kon daardoor bij u aankloppen. Omdat u het EHBO-werk met enthousiasme deed, werd u in 1982 secretaris van de vereniging afdeling Schaikreek, ofwel het verzorgd windje. U bent verantwoordelijk voor het beheer en onderhoud van de materialen die steeds weer nodig zijn bij de vele evenementen in ons dorp. Behalve secretaris van de vereniging bent u zelf veelal paraat bij festiviteiten. Morgen ook weer. Motocross? Ja, ik heb even motocross, maar altijd is hij er. Hiervoor hebben de vrijwilligers de welbekende EHBO-wagen met alle benodigde materialen ter beschikking. En u zorgt ervoor dat deze wagen altijd van de opslaglocatie naar het evenemententerrein komt en ook weer terug. Als bestuurslid zorgt u er mede voor dat leden op tijd hun vaardigheden jaarlijks via herhalingslessen vervolgen. Ook zorgt u er mede voor dat leden op een hartreanimatiecursus kunnen. En met deze vaardigheden zijn al heel veel levens gered. In het verlengde van de plaatselijke EHBO-activiteiten bent u ook actief in het Rion-bestuur. U verzorgt uitnodigingen, agenda's, notulen voor de Rion-vergaderingen en beheert ook nog eens de financiën. Het Rion-bestuur organiseert en verzorgt wedstrijden in de regio waarin clubs kunnen deelnemen en zo hun vaardigheden kunnen beproeven. En het Rion-bestuur zorgt tevens weer voor overleg en afstemming tussen de EHBO-clubs in de regio. En daar draagt u dus uw steentje aan bij. Uw hulp aan andere mensen, dat komt mede tot uiting in de coördinatie van de jaarlijkse landelijke collecte van de Nederlandse Hartstichting.
Hiervoor kunt u rekenen op een team van vrijwilligers die elk jaar, mede door uw enthousiasme, in een wijk met de collectebus de deuren langs gaan. Dat is niet altijd even leuk, maar het doel, dat is belangrijk. En vanzelfsprekend collecteert u ook zelf nog. En dat is al dus sinds 1980, dus maar liefst 32 jaar lang. Mensen met een beperking kunnen op uw hulp rekenen. U bezorgt namens de regionale instelling gecoördineerd ouderwerk, Maasland, de RIGOM, de maaltijden. Dat gebeurt vanuit het verzorgingshuis De Nieuwe Hoeve. U gaat de maaltijden bezorgen, maar u geeft ze niet echt alleen maar af. Want graag maakt u tijd vrij voor een praatje en zorgt zo voor extra sociaal contact met mensen die meestal niet meer vaak buiten komen. Ter voorbereiding op de jaarlijkse pronkzittingen, komt toch weer die carnaval, hè, van de stichting Carnaval de Moeslanden, gaat u sinds 1991 al na welke mensen met een beperking interesse hebben om de zaterdagmiddagvoorstelling bij te wonen. Waar nodig regelt u voor hen het vervoer en zorg daarmee voor een onvergetelijke middag voor deze bezoekers. Sinds 2003 coördineert u voor de Bond van Ouderen het ophalen van oud papier in Schaik West. De inkomsten die komen ten goede van het werk van de bond. U zoekt vrijwilligers en stelt de roosters op. En als er iemand verhinderd is, dan zorgt u voor vervanging. Na uw ongelukje in 2005 bent u gelukkig wel de coördinatie van de werkzaamheden nog steeds zelf blijven vervullen. En dat is denk ik ook heel wat. U blijft doorgaan. Voor de parochie bent u van onmisbare waarde. U bent buurtcontactpersoon. En daarmee de schakel tussen parochie en parochianen. Maandelijks bezorgt u het parochieblad Het Nieuwe Geluid. Het wordt ondersteund door de kerkklok, hè? Dat hoor je wel. Daarnaast bent u met anderen elke donderdagmorgen werkzaam op het parochiekerkhof. Er worden bladeren opgeruimd, afgewaaide takken afgevoerd, verwelkte bloemen worden weggehaald, de paden van het kerkhof worden geveegd en het onkruid wordt gewiet. Mede dankzij uw werkzaamheden ligt het kerkhof er altijd netjes bij. Tot slot bent u als percussionist actief in de blaaskapel. Daar komt de lol er weer aan, hè? De rochblazers. Zonder drank, geen klank. Oh, hoor je het? Zonder drank, geen klank. Dat is hun devies, dus je kunt ze wel een beetje inschatten van hoe het daar aan toe gaat. Plezier in ieder geval. En dat mag ook, hè? In het leven mag je ook plezier hebben. En regelmatig treedt u er dan ook op. En door het brengen van muziek komt direct die goede sfeer boven. En iedereen, of hij nou in het orkest zit of staat te luisteren, die kan ervan genieten. Kortom, Gerardus, Henricus van Zummeren. U bent iemand die sinds 1980, reken maar uit, vele activiteiten op diverse terreinen hebt verricht en nog steeds verricht. Deze komen ten goede aan de samenleving. En natuurlijk is dit niet ongemerkt gebleven. En heeft ertoe geleid dat ik u met trots mag mededelen dat het Haar Majesteit de Koningin behaagd heeft u te benoemen tot lid in de Orde van Oranje Nassau. En graag speelt ik bij u de hierbij behorende versiersel op. Ik kom er wel een beetje bij.
Van harte gefeliciteerd. Dank u wel. En dank u wel. U ook van harte gefeliciteerd. En dank voor de vrijheid die uw man steeds krijgt. En ook het belang dat u daarbij is. En u zijn uw. Dank u wel. Dan gaan we dadelijk feliciteren, want de gedecoreerden gaan eerst op de foto, eerst hier, alleen de gedecoreerden, en dan gaan de gedecoreerden met mij even naar buiten, naar het bordes. En als die eerste foto's gemaakt zijn, dan komen de partners er even bij staan. Een beetje van de kuddingen, Despot, Dorie, Nieselmin, Oranje, Nassau, Ipoezé. Met een leentje ben ik heel tevreden. Ze zin, ik moest weer leentjes geven en daar toen mee een Henke en Durum ging het met... Dan ga ik even hier staan. Oh. Dan gaan we lekker bij zitten. Zitten? Ja, want ik heb nog wel wat woordjes. Ik heb nog wel wat woordjes nodig, Rien. Oh. Ja, ik moet eigenlijk zeggen meneer van Munne, hè? Maar ik mag... Nee. Dus Rien. Juist. Rien. Lieke. Je bent een man die niet stil kan zitten. Altijd wil je wat ondernemen. Fietsen en met name de wielersport kan al heel lang rekenen op jouw belangstelling. In 1993 werd je voorzitter van het wielercomité Schaik, de latere stichting Wielerevenementen Schaik. In de loop van de jaren lieten vele wielrenners van wereldformaat hun kunsten in de straten van Schaik gezien. Er kwamen heel wat wielrenners op af. Met anderen zorgde jij er 21 jaar lang voor dat die wedstrijd in Schaik hoog op de wieleragenda pronkte. En natuurlijk moest er ook in Schaik een wielerclub komen. En was jij in 1974 medeoprichter van Ons Verzet. Ruim 17 jaar was jij voorzitter. En heb jij er mede voor gezorgd dat Ons Verzet een actieve en enthousiaste vereniging werd. Er werd in de omgeving en zelfs ook landelijk gewielrend. En het wordt natuurlijk extra interessant als je een keer buiten je eigen landsgrenzen kan gaan fietsen. En in 1974 dan, startte jij als hoofdorganisatie buitenlandse tourclub, toertochten, TWC Ons Verzet. Dus buitenlandse toertochten. Meer dan 25 jaar regelde jij in het buitenland pittige en mooie ritten. En je knikt, want dat weet je nog wel. Vooral. Naast de verantwoordelijkheid voor deze ritten ontfermde jij je tevens over de nodige faciliteiten die hierbij nodig waren. En vele wielrenners hebben hiervan intens genoten. Rien, die jeugd had bij jou altijd een extra streepje voor. Je vond het belangrijk dat de jeugd een plek kreeg binnen het wielrennen. En als jeugdleider bracht jij 25 jaar lang jouw doorzettingskracht en enthousiasme over op vele Schaikse jongeren. Vanaf 1980 was jij jarenlang speaker bij hometrainwedstrijden, bij winterkermissen van Ons Verzet en soms in combinatie met de EMOS en of DAW. Van 1986 tot 2000 was je speaker bij de regionale jeugdwedstrijden van de KNWU. En in diezelfde jaren was je tevens jurylid bij de KNWU. Je had als taak alles correct te laten verlopen. Daarnaast hield jij toezicht op de juiste naleving van de reglementen. Je was sterk betrokken bij het wel en wee binnen de Schaikse gemeenschap en van 1980 tot 1990 was je politiek actief in raadscommissies voor de partij Gemeentebelangen en de PAS. En Rien, ik zei het al eerder, de jeugd en beus bezig zijn met jongeren, dat heeft altijd jouw aandacht gehad. En daarom speelt jouw opa ook wel met jullie, hè? Geruime tijd was jij leidinggevende bij de instuif. En rond 1980 heb jij de taak als voorzitter op je genomen. Op 5 februari 1988 werd onder jouw bewind de stichting Disco de Fuik opgericht, die de plaats van de instuif innam.
En nadat het oude dorpshuis aan de pastoor van Winkel was, Winkelstraat was afgebrand, heb je veel werk verricht bij de voorbereidingen naar de nieuwbouw, de piramide. Een eigen onderkomen voor de jeugd, waar allerlei activiteiten konden plaatsvinden. En hier is er gekomen. Tot 1997 heb jij erg veel binnen de disco De Fuik gedaan. Waardoor die disco, nu al 50 jaar lang, hè, als je alles meetelt, een niet meer weg te denken plek is voor de Schaikse jeugd. Ja, toen 10 jaar geleden jouw gezichtsvermogen aanzienlijk verminderde en beperkingen oplegde, ging jij niet bij de pakken neerzetten. Want zo ben je niet. Je leerde omgaan met jouw beperking en verkende de mogelijkheden om je weer verdienstelijk te kunnen maken binnen de gemeenschap. En Rien, je hebt gouden handjes en je leerde dat je creatief bent en erg mooie dingen kan maken. Je bewerkt allerlei soorten steen en hout en creëert ware kunstwerken. En in Schaik en ook daarbuiten zijn die op vele plekken te bewonderen. Maar bijzonder is dat jij die vaardigheden ook aan anderen wilde laten zien. En ook overdragen. En daarom ging jij in 2004 workshops in beeldhouwwerken geven aan andere mensen met een handicap. Maar niet alleen aan ouderen, maar ook aan kinderen op scholen. Jouw enthousiasme deel je graag met andere mensen met een visuele handicap. En met grote regelmaat geef je dan ook workshops en leert anderen dat ondanks hun handicap dat ze toch mooie werk kunnen maken en bezig kunnen zijn. En dat doe je ook hier thuis, waar je zowel kinderen met en zonder een handicap helpt bij creatieve activiteiten. En tijdens de braderie sta je er ook altijd en kunnen velen genieten van het werk en kunnen ze je ook bezig zien. Ja, dat fietsen kan je toch niet laten, want regelmatig trek je er met de tandem op uit. Heb je dan altijd wel een maatje natuurlijk, hè? Volgens mij staat een maatje ook hier in deze kamer, Jan van Rossen. Wat belangrijk was en wat bijzonder was, in augustus 2011, Rien, hadden we de tandemtocht hier in Schaik. Die jij met de organisatie uit Limburg en natuurlijk ook jouw toerwielenclub Ons Verzet hebt mogelijk gemaakt. Een prachtige tandemtocht. Ja, kan het ook mooier, hè? De mooie omgeving hier, precies. Dus dat staat sowieso al garant. Ja. Maar ik denk dat het ook heel mooi georganiseerd is. Perfect. Ja. Een fantastisch initiatief. Richardus. Theodorus. Van Mun. Nee, ik ga door. Gaat het nou... Ik doe het. Ja. Richardus. Theodorus van Mun. Al zo'n 50 jaar lang heeft u zich ingezet op het gebied van sport, politiek, welzijn en buurtsamenhang. Enthousiast en gedreven, doorzettend, ook later, ondanks uw latere beperking, zeer gewaardeerd door onze gemeenschap. En dit is natuurlijk niet allemaal onopgemerkt gebleven. En heeft ertoe geleid dat ik de eer heb u te mogen mededelen dat het Hare Majesteit de Koningin behaagd heeft u te benoemen tot lid in de orde van Oranje-Nassau. En graag speld ik de hierbij behorende versierselen bij u op. Ik zal ze pakken. Ja, Rien, emotioneel, maar je hebt het verdiend voor alles wat je gedaan hebt. En ook jouw doorzettingsvermogen, dat je ook doorgaat, ondanks jouw beperkingen in je gezichtsvermogen. Maar de rest is allemaal volledig ontwikkeld. Prima. Want andere dingen kan je weer beter. Ja, dat moet je niet nadenken, hè? Nee. Van harte gefeliciteerd met deze koninklijke onderscheiding. En je hebt hem van harte verdiend. Dank, vriendin. En voor je vrouw heb ik wat meegenomen. Want ja, zonder je vrouw en zonder je kinderen en zonder alles om je heen, dan lukt dat gewoon niet, hè? Nee, dat gaat niks. Want je hebt elkaar toch hard nodig. En daar heb je altijd op kunnen steunen. En voor haar heb ik dus mooie oranje bloemen. Zo, alsjeblieft. Van harte gefeliciteerd met deze onderscheiding van uw man. Dankjewel. En ja, wees er trots op, allebei. En het is groot verdiend. Ja.
Er was een sessie in het gemeentehuis, hè. Er was, je was weg. Dit is nou een aparte sessie, want je hebt alle mensen zijn speciaal allemaal voor jou gekomen hier. En er komt later ook op Lander TV, dan kan het gevolgd worden. En gewoon heel veel plezier. En je krijgt ook nog wat te horen van Cody in de dag zelf. Ja. Want deze die wil ik op 30 april gewoon zien als er hier de festiviteiten zijn. Natuurlijk. En dadelijk zal ik nog wel vertellen wat er nog meer bij hoort. Oké, dankjewel. Van harte gefeliciteerd, Rien. Dankjewel. Dankjewel.